Hij moet ertussen. Krip, ga maar zitten. Gewoon op je knieën gaan zitten. Gewoon zo. Erbij. Gewoon zitten. Gewoon op één knie. Houd het op. Zo. Zo. Nee, zo. Hey jongens, wat zijn we geworden? Kampioen! Wat zijn we geworden? Kampioen! Ah, jullie zijn toppers. De beste! Dat bedoel ik. Joepie de poepie. Zijn ze geworden de beste? Wow, nou eigenlijk wel. Ja, nee, maar eerst waren we slecht. We moeten gelijk roepen. We zijn voor die hele uitgegaan. Ja, wij zijn er eentje die staat bij de bar. Oh, precies zo. Dus een glas zwart-wit. Dit zijn de trofeeën. Voor de gele, Olympia Haarlem en oranje. Dylan. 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 Waar bij je vader staat. Ik zei niet. Mooie wedstrijden gezien, mooie foto's gemaakt. Ik wil als eerste beginnen met een heel groot applaus voor onze vrijwilligers in de kantine, in de bar, op het veld van het scheidsrechter. Niet vergeten onze singelde materiaalman die beneden staat, Jeroen. Ook daarvoor een groot applaus. Hier is het. En dan gaan we naar de eerste plaats. En die doen we naam hier dan. VVV Uno. Tijdens de klik, kampioen van het hele toernooi. Heeft u nog een woordje voor ons? Bedankt voor het uitnodigen. Deze jongen wil ook nog wat zeggen. En dan kijken naar hier. En dan moet je langzaam omdraaien. Hou laag, hou laag, hou laag, hou laag. Ik wil voor de rest iedereen bedanken voor uw toernooi, voor jullie komst. En goede reis terug en we zien het volgend jaar. Bedankt. Wat zijn we geworden? Allemaal even op de foto. Hey, gefeliciteerd en geniet ervan. Ja, jij volgende keer nog een keer, hè? Kapot zwaar, man. Ik wil op de foto.